Jazeker, we zijn van jullie. Oh ja. Ik loop op. Goed zo, Stijn. Broek aandoen. Hop. Kian, ik vraag het je even. Wil je straks melk of niet? Nu melk. Nu krijg je sowieso melk. Maar wil je straks melk of sissi? Ik vraag volgens mij niet. Wil je straks melk of sissi? Dank je. Zou ik eens in een zakje gooien wat naar huis gaat? Wat ik dus weg moet gooien iedere dag. Ja, want Ja, dat weet ik denk volgens mij is dat niet nodig. Ik vind het een beetje zonde. Ik Dan gooi je Ja, het in een schiet zakje maar. en het ziet zoveel weggooien.